live vanuit Studio Plantage in Amsterdam, middageditie. We praten uiteraard na over de parlementaire enquête, over de verhoren van vanochtend tot nu toe met voormalig minister van Justitie Zorgdrager en minister van Volksgezondheid Borst. 38 dagen lang weigerden ze eten om zo een verblijfsvergunning af te dwingen. Maar vanochtend hebben de 15 Turkse hongerstakers bekendgemaakt dat ze hun actie beëindigen. En haar boek, Het Lied en de Waarheid, prijkte maandenlang op de eerste plaats van de boekentop 10. Wordt haar nieuwe boek weer zo'n succes. Gast van de week, Helga Rupsaan. In middageditie, direct na de reclame. Brandweer. En Nasja, wat wil jij laten worden? Juffrouw. Oh, dat is leuk. Zuster. En jij, Mark? Ik wil politie worden. Zo, politie. Brandweerman. Ingrid. Stewardess. Linda. Ik ook, stewardess. Nou, dan hebben we iedereen wel eens een beetje gehad. Oh nee, Jeroen. Weet je dat? Ja. Nou. Piloot. Voor al uw plannen en alles wat ertussen komt. AXA-verzekeringen. Hallo. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I've ever wanted. And my arms are open wide. Drie keer per maand besteedt Nederland 3 na Nova aandacht aan hedendaagse popmuziek. In 2 meter sessies bands in hun meest pure vorm en ontdaan van alle opsmuk. En de studio uit, on the road, aandacht voor intrigerende reportages en optredens in Lola da Musica. Lola da Musica en 2 meter sessies. Op woensdagavond na Nova, Nederland 3. Keep on running, keep on hiding. One fine day I'm gonna be the one to make you understand. Oh yeah. Philips Powerlife batterijen. More power, more life. De laatste dag van de parlementaire enquête naar de Bijlmerramp is aangebroken. En vandaag zijn de meest betrokken ministers aan de beurt. Zo zal vanmiddag de voormalig minister van Verkeer en Waterstaat en huidige vicepremier Annemarie Jortsma uitleg komen geven. Maar vanochtend zijn eerst vicepremier en tevens minister van Volksgezondheid Els Borst en oud-minister van Justitie Winnie Zorgdrager verhoord. In onze Haagse studio zit Pierre Heijboer. Hij is betrokken bij de Bijlmerramp vanaf het eerste uur, kun je wel zeggen, als onderzoeksjournalist. Meneer Heijboer, de laatste dag van deze enquête, heeft u naar deze dag uitgekeken? Niet naar deze dag. Ik kijk uit naar het eindrapport in feite. Daar moeten een hoop dingen in komen te staan die ik tijdens deze enquête nog niet gehoord heb. Vanochtend is Winnie Zorgdrager verhoord. Zij was verantwoordelijk voor justitie van 94 tot 98. Zij was ook verantwoordelijk voor pogingen om middels strafrechtelijke onderzoeken de waarheid boven tafel te krijgen. Wat vond u van haar opstelling? Een beetje agressief. Maar aanval is de beste verdediging, heeft zij waarschijnlijk ook gedacht. Zij zat er duidelijk ook wat prettiger en wat losser dan al haar collega's die vandaag verder komen. Zij is geen minister meer, ze kan dus wat makkelijker praten. En ze heeft met de commissie, vond ik, een
mooi woordenspel weer gespeeld. Misschien kunnen we er even naar gaan kijken. Er is in 1997 door de Rijksrecherche in opdracht van het ministerie een onderzoek uitgevoerd naar de mogelijke aanwezigheid van Israëliërs en mogelijk ook mannen in die befaamde witte pakken. We gaan kijken naar dat fragment. Wat in het onderzoek een van de eerste vragen was, dat was, zijn daar Israëliërs geweest in afwijkende pakken of hoe dan ook? Maar hoe herken je, even tussendoor, hoe herken je in een afwijkend wit pak of iemand uit Italië, Israël of Nederland komt? Dat weet ik niet, maar dat was iets waar men kennelijk nieuwsgierig naar was. En dan vind ik dat je moet kijken of je daarachter kunt komen of niet. De Rijksrecherche heeft aan El Al een aantal vragen gesteld. En onder andere de vraag, zijn er ook functionarissen van El Al op het terrein van de ramp geweest? Antwoord was ja. El Al schrijft terug, daar zijn mensen geweest. Maar die droegen geen beschermende kleding, zegt El Al daarbij. Dan is er dus één getuige die verklaart dat hij Engels sprekende mensen heeft gezien met witte pakken of beschermende kleding of iets, waarvan hij de indruk had dat het Israëliërs waren. Nou ja, ik weet niet hoe je dat weet, maar goed, dat kan zijn. Die verklaring wordt verder nergens ondersteund. Maar dat is dus een antwoord op de eerste vraag van die Israëliërs. Wat vindt u van het antwoord, meneer Heijboer? Mevrouw begon in dit fragmentje met een onwaarheid. Een echte, regelrechte onwaarheid. Zij zegt, er is gevraagd, onderzoek Israëliërs in witte pakken. Dat was de opdracht niet. De opdracht was tweeledig. De opdracht was, kijk of er mensen in witte pakken zijn geweest die iets aan onderzoek deden, niet aan hulpverlening, en kijk of er Israëliërs zijn geweest. Het is de truc die de heer Vrakking heeft toegepast, het combineren van die twee opdrachten, om uit te komen op een totaal van twee getuigen. Ja, want er waren maar twee getuigen die combinatie maakten. Ja. Van, ik heb mannen in witte pakken gezien en volgens mij waren het Israëli's. Vrakking is de officier van justitie verantwoordelijk. Die het onderzoek gedaan heeft voor mevrouw Zorgdrager. En ik zeg al, het is een woordenspel. Net zo goed als haar brief aan de Tweede Kamer over dit onderzoek een woordenspel was. En als je met woorden speelt, dan kun je alles gauw ernaast zitten. En zij begon dus ook met diezelfde onwaarheid die Vrakking ook in zijn brief terugbrengt. Zorgdrager in een tweede fragment zei dat ze nergens aanleiding had gezien om de zaak nog eens dieper te gaan onderzoeken. Diepgaande, zoals ze dat letterlijk zei. Naar die mannen in die witte pakken. En ze zei erover het volgende. Het is altijd moeilijk om zoveel jaren nadat iets plaatsgevonden heeft een goede getuigenis nog te kunnen reproduceren. Men heeft iets op het netvlies. Dat is een heel normaal verschijnsel. Dat heb je altijd met getuigenissen. En dat is op een gegeven moment het beeld wat men zelf voor ogen heeft. Maar het bestaat niet, volgens mij, dat er en mensen hebben rondgelopen met puntmutsen, en mensen met imkerhelmen, en Michelin-mannetjes, en mensen met een dikke wollen kleding, en mensen met een brandweerhelm, en mensen met helmen zoals op de bouw gebruikelijk is. Kortom, al die varianten worden in de verklaringen genoemd. Dat kan niet. Dat geloof ik niet. Zorgdrager, wij hebben inmiddels een bevestiging als enquêtecommissie van de aanwezigheid van mannen in witte pakken met puntmutsen. Dus die puntmutsen, die mannen met puntmutsen, die waren er in ieder geval wel. Mag ik daar een reactie van u op? Nou, dan is dat één verklaring die kennelijk wel goed is overgekomen. Hebt u ook verklaringen van de Michelin-mannetjes en de anderen? Dat zei ze dus, meneer Heijboer. Michelin-mannetjes, mensen in imkerpakken met brandweerhelmen op, andere helmen op. Ze neemt het niet echt serieus, dat hoor. Nee, doet ze niet. Ik heb het wel eens, dat heeft ook de heer Vrakking niet gedaan. En dat is ook de presentatie aan de Tweede Kamer niet geweest over dat onderzoek. Ik heb het wel eens vergeleken met een spel kaarten. 32 kaarten, als je die zo stoot en dan op tafel gooit, dan zit er geen enkel verband in. Als je de hartes bij de hartes legt, ik zeg maar de Michelin pakken bij de Michelin pakken, en de lange jassen bij de lange jassen, de harten bij de harten en de ruiten bij de ruiten, krijg je wel een duidelijk zicht in wat er gebeurd is. En het onderzoek van het Openbaar Ministerie in Amsterdam en de brief van de minister daarover aan de Tweede Kamer,
zijn juist ontzettend verhullend geweest. En de Kamer is daar zeer boos over. En duidelijk is dat de enquêtecommissie daar ook boos over is. En haar daarover doorzaagt. Zij praat trouwens ook weer over het feit dat mensen zich na 6 jaar zaken niet goed kunnen herinneren. Zij vertelt daar ook weer niet bij dat minstens de helft van al deze verklaringen van deze mensen in de weken vlak na de ramp al zijn verteld en ook op papier gezet. Die bestaan al heel lang in de vorm waarin ze nu ook verteld worden. Commissielid Oudkerk zei letterlijk, we hebben nu bevestiging van zorgdragen dat er mannen in witte pakken met puntmutsen hebben rondgelopen. Kent u die bevestiging? Ja, dat is een ploeg geweest van een milieudienst die ongedierte bestrijding heeft gedaan. Die is een dag of 2 of 3 na de ramp op die plek geweest. En deze mensen waren in het wit en hadden puntmutsachtige dingen op. Maar waren dus in het kader van waar de Bijlmer mensen eigenlijk naar zoeken een onschuldige club. Iedereen kende die. Die mochten daar ook zijn. Ja, het was volgens de officier van justitie Wrakking, waar we het al over gehad hebben, zoeken in een donkere kamer naar een zwarte kat die er niet is. Ja, ja, daarbij heb ik wel gedacht, nadat de heer Wrakking eerst zelf het licht had uitgedaan en de kat naar buiten had gejaagd. Ja, zo vind ik ook niks, als dat mijn bedoeling is om niets te vinden. Er is ook een onderzoek geweest naar de vrachtpapieren en daar heeft ze 9 maanden mee gewacht voordat ze de resultaten van het onderzoek heeft kenbaar gemaakt aan de leden van de Tweede Kamer. Daarvan zegt ze zelf dat dat slecht is. Dat vind ik een goede uitspraak. Het was ook slecht. Ik weet niet waarom dat zo lang geduurd heeft, hoor. De minister zelf kennelijk ook niet. Vindt u dat er alsnog een strafrechtelijk onderzoek moet komen? Ik weet het niet. Ik heb zelf al die papieren niet doorgeflooid. Ik heb niet gezien hoeveel onduidelijkheden en onregelmatigheden daarin staan. En de minister heeft wel een punt als ze zegt, met papier alleen kunnen we eigenlijk weinig. Wij moeten mensen hebben en die Duitse medewerkers van Al, die willen anoniem blijven. En dan is het toch wel moeilijk, denk ik, hoor, om daar iets mee te doen. Vanochtend werd ook mevrouw Borst verhoord. Sinds 1994 beheert zij het ministerie van Volksgezondheid. Ze heeft pas in een heel laat stadium opdracht gegeven tot een onderzoek naar de medische klachten in relatie tot de Bijlmer-ramp. En het commissielid Oudkerk zaagde nog even door dat op het moment dat je wat sneller was gaan zoeken naar lichamelijke klachten, je mogelijk had kunnen zien dat er mensen leden aan die auto-immuunziekte, waarvan nu inmiddels, als we goed hebben opgeteld, 14 gevallen bekend zijn. En daarover gaat het volgende fragment. Als dat eerder gebeurd zou zijn, als is natuurlijk verbrande turf, et cetera, en al die spreekwoorden, maar als dat eerder gebeurd zou zijn, zou er dan ten aanzien van sommige ziektes die mogelijk een relatie met de Bijlmer-ramp hebben, niet het absolute feit daar zijn geweest dat ze minder onherstelbare schade hadden berokkend? Dat kan, maar ik durf deze vraag nu niet te beantwoorden. Het kan zijn van ja, kan zijn van nee. Het hangt ook alles samen met het feit of die auto-immuunziekten of al die mensen dat inderdaad dankzij die ramp hebben opgelopen. Dus ik wil dat oordeel echt even opschorten tot we meer weten. Had zij eerder opdracht moeten geven tot lichamelijk onderzoek, zeg maar, van de meest betrokkenen? Ja, ik denk dat mevrouw Borst vanmorgen niet heeft kunnen verhullen dat zij eigenlijk al veel eerder in actie had kunnen komen en ook in actie had moeten komen. Zij heeft zich jarenlang blijven baseren op een klein onderzoekje van de GGNGD in Amsterdam. En ze heeft het ook altijd met een, tenminste zoals het op mij overgekomen, met een zekere kilheid gedaan. Ze zei, ja, het verstand zei dat ik het zo moest doen. Mijn gevoel zei anders. Maar ik had wel iets van dat gevoel willen voelen, willen zien bij mevrouw Borst. Ja, maar dat gevoel heeft ze juist niet laten spreken om geen onrust te zaaien, vertelde ze ook. Ja, dat is onrust zaaien. Ik vind dat een ja, met permissie een flauwekul argument. Er had 4 jaar geleden precies hetzelfde onderzoek gedaan kunnen worden als nu gedaan wordt. En dit vergroot toch ook de onrust niet. Ja, gewoon al het nieuws om de hele zaak heen vergroot misschien de onrust. Maar ik denk dat het feit dat er nu, hoewel we moeten nog maar afwachten wat het AMC besluit, dat er nu toch iets van een onderzoek is, dat juist de onrust iets wegneemt. De mensen weten nu tenminste dat er iets gebeurt. Ja. Zijn er nu alles bij elkaar, want u heeft alles gevolgd, hè, vanaf de eerste dag tot nu, de laatste dag. Vanmiddag moeten er nog 2 mensen aan het woord komen. Zijn nu alle puzzelstukjes voor u duidelijk en de vraag is eigenlijk dan, heeft de commissie nog iets vergeten?
Oh, ik heb een heleboel zaken niet gehoord tijdens deze weken. Ik heb ook steeds het gevoel gehad, dat heb ik nog, dat het heel veel over Den Haag is gegaan. Over zeg maar onze sorry-democratie. En ook duidelijk is geworden dat daar waarschijnlijk toch wel eens een eind aan zal moeten komen. Maar ik heb maar heel weinig gehoord van wat zich in de Bijlmermeer heeft afgespeeld. Men is daar in enige bogen omheen gegaan. Onder andere omdat er niet gepraat mag worden over de activiteiten van Israëlische veiligheidsfunctionarissen. Die nogal een rol spelen in het geheel, zeker als je over de Bijlmermeer praat. En dat zal dan wel in het eindrapport moeten komen. We vragen het ons af. Dank voor uw toelichting, meneer Heijboer.